Goedemorgen slash middag allemaal. Vandaag de Sunday Market Breakdown van week 7. Eerst en vooral zullen we DXY bespreken. De DXY ondervindt bullish momentum. Dit hadden we al voorspeld in de eerste weken van januari, waar dat we deze monthly institutional candle in het oog aan het houden waren voor eventueel bullish support. Dit hebben we er ook in februari gekregen, omdat we nog eigenlijk altijd in een bullish market zitten op de dollar. En deze bullish market structure is ook zichtbaar in het vormen van lower lows, low highs. Higher highs en higher lows natuurlijk. Dit voor de monthly. Op de weekly kunnen we zien dat we vorige week een mooie bullish candle hebben gekregen. Dit toont ook aan dat het bearish market structure op de weekly ook officieel gebroken is. Deze laatste institutional candle is impulsief gebroken. Dus zitten we op de weekly officieel terug in een bullish market structure. Als we dan gaan kijken naar de daily, dan kunnen we de bullish impulse van vorige week beter bekijken in deze impuls. Met deze impuls kan er ook een patroon getraind worden, zijnde een bullish M met leg 1, leg 2, leg 3, a possible leg 4, om dan een completion van leg 5 van de minus 27. Dus in het begin van de week ben ik eerder aan het kijken voor een zwakkere short-term DXY, om dan vervolgens de bullish push te maken naar de minus 27. Dus dit zijn er voor de DXY. Van de DXY kunnen we gaan kijken naar pond dollar. Dus in het hoofd achterhoudend dat we short zijn op long zijn op de DXY, zijn we dus short op de pond. Als we naar de monthly chart gaan kijken, dan kunnen we zien dat de pond zijn eigen eigenlijk al gedurende de financiële crisis eigenlijk in een bearish momentum zijn eigen bevindt. Deze is ook zichtbaar in het maken van lower lows en lower highs, met hier eigenlijk een groot natural W patroon. Dus als we met het prijsmomentum mee willen traden, dan zijn we geïnteresseerd in het nemen van shorts op de monthly chart. Nu hebben we vorig jaar in 2022 deze mooie lows, die daar steeds gerespecteerd werden in de markt, eigenlijk impulsief gebroken. En na het breken van support kunnen we in de toekomst ook het testen van resistance verwachten. Nu, de maand januari leek erop dat we deze zone niet als resistance zouden gebruiken, omdat we die bullish candle hebben gekregen. Hoewel dat we nog altijd een false break kunnen verwachten, omdat er geen confirmed break is geweest. Dit is er deze maand dus gekomen, waar dat de false break een 90% kans heeft van uitspelen. Waarom? Omdat deze woensdag de monthly candle closed en deze nog maar anderhalve dag eigenlijk open gaat staan, ben ik ook wel zeker ervan overtuigd dat deze bearish zal sluiten.
Als we dan naar de weekly gaan, dan kunnen we op de weekly zien dat we een reversal pattern in het vormen van de false break hebben gevormd. Zijn een double top. Een double top geeft eigenlijk meer reversal aan om bearish verder te treden. Wat dan nog interessant is op de weekly is het feit dat we vorige week weer een mooie bearish close hebben gekregen en zetten we het momentum van de februari false break op de monthly eigenlijk verder. Het moeilijkste in de markt is om van momentum te veranderen en omdat pond short momentum ondervindt, zullen we dus ook verder het short momentum volgen. Op de daily kunnen we dit momentum van de higher timeframes nader gaan bekijken in de vorm van patronen. Het eerste patroon dat we vorige week konden traden was een pattern in een pattern, zijnde een head and shoulders in een bearish W. Met leg 1, leg 2, leg 3. Nee. Leg 1, leg 2, leg 3, leg 4 en leg 5. Hiervan hebben we nog steeds niet de FIB gecomplete, want deze bevindt zijn eigen hier. Van de grotere bearish W in play. Deze duid ik aan. Zo, die 2. Maar ik zal het in een weekly views inzetten, dat is gemakkelijker. En zullen we dus deze week kijken voor eventuele verder short setups. Dan komen we eigenlijk aan bij een iets recenter market structure, waar dat we ook een pattern in de pattern kunnen terugvinden, zijnde een bearish W met leg 1, leg 2, leg 3, possible leg 4 and a completion of the leg 5 minus 27 FIB. Niet alleen dit, we kunnen ook als we deze market structure dichterbij gaan bekijken, kunnen we eigenlijk hier een pattern in een pattern terugvinden, zijnde een head and shoulders, maar een head and shoulders met een institutional candle als shoulder 1 en eigenlijk een false break in de head. De false break in de head is geeft aan voor een lagere probability op een succeeding head and shoulders pattern. De institutional candle werkt gewoon als een magneet waar de prijs naartoe wil gaan, om dan daar vervolgens impulsief van weg te treden. Bij een institutional candle in een head and shoulders zijn we geïnteresseerd in de onderkant van de shoulder 1. Dus kunnen we deze zone bepalen op de onderkant van die institutional candle. Zoals hier. Nu een prijs is zijn eigen mooi naar deze zone aan het toe treden. Voor het moment ben ik eigenlijk nog altijd aan het wachten op het signaal en alert van het hidden van de 61.80, om daarna eigenlijk een 4 uur criteria te krijgen om deze trade te nemen. Dit is ook mijn prime setup voor deze week. Er zijn er ook nog wel wat andere. Ik ga nog 2 andere setups bespreken, maar daar is eigenlijk voor de rest te vroeg over. Te vroeg voor om daar eigenlijk een conclusie of analyse over te maken. Dus ik ga wel nog Nzdusd doen en dan Nzdcad, omdat die ook redelijk gelijk
loopt met de Nzdusd. Dus Nzdusd, hetzelfde op de DXY. We zijn geïnteresseerd in het shorten van de New Zealand dollar, omdat we bullish momentum op de DXY verwachten. Dit is ook confirmed met het prijsmomentum op de higher timeframes, waar we kunnen zien dat we van 2021 eigenlijk in lower lows en lower highs aan het traden zijn. En als we in een groter market structure gaan kijken, kunnen we ook hier eigenlijk vooral enkel bearish momentum in terugvinden sinds 2014, begin 2015. Ook hetzelfde als op Gbpusd. Is het heel waarschijnlijk dat de February monthly candle zo bearish zal closen. Dus kunnen we wel met met 95% zekerheid zeggen dat de bears in power zijn op de higher timeframes. Op de weekly is het eigenlijk interessant voor het feit dat we deze lows hebben gebroken en dat we ook heel veel een vrije val hebben naar de downside toe om gemakkelijk momentum te behouden. Dan ook is het mooi dat we vorige week weer bearish geclosed zijn, wat dat aangeeft dat we al 4 weken op rij bearish aan het closen zijn. Dus kunnen we wel degelijk zeggen dat de bears in power zijn op die higher timeframes. Als we dan naar de daily gaan kijken, kunnen we op de daily eigenlijk het bearish momentum terugvinden in deze zone hier. Bearish momentum representeert zijn eigen terug in bearish market structure, met als het laatste market structure een mogelijke bearish W met leg 1, leg 2, een impulsieve break van deze support zone, niet alleen eigenlijk de support zone van deze supply and demand zone, omdat we ook resistance in het verleden al eens hadden, om dan eigenlijk een retest te verwachten, om vervolgens een flip completion te maken van de possible minus 27 van de daily FIB. Als we in het verleden gaan kijken naar deze supply and demand zone, dan kunnen we eigenlijk zien dat hier ook enorm veel bearish momentum getriggerd is geweest. Ook na het vormen van deze bullish push zijn de bears teruggevonden op dit level. Dit is een mooie indicatie om hevige bearish orders te kunnen triggeren in deze markt. Dus ik ben aan het wachten op het completen of het vormen nog van deze fourth leg. Om vervolgens dan een 4 uur criteria te ontvangen om de trade naar de downside te kunnen nemen. Als we dan deze short bias op de New Zealand dollar verder gaan bekijken in de markt, kunnen we nog een prime setup op Nzdcad terugvinden. Op de monthly chart kan je op Nzdcad zien dat we de voorbije 5 jaar in een neerwaartse trend bevinden. Deze neerwaartse trend en prijsmomentum heeft zijn eigen ook voorgedaan in de vorm van een patroon, zijnde een possible bearish W, waar dat we al in de maand januari een bearish candle hebben gekregen. Deze bearish candle is gevormd op de previous support, dus kunnen we wel degelijk spreken over een monthly supply and demand zone. En niet zomaar een monthly supply and demand zone. Het is wel degelijk een significante supply and demand zone, omdat er veel bullish pushes van vertrokken zijn geweest in het verleden. Niet alleen bullish pushes,
maar ook bearish pushes. Als we dan naar de weekly gaan kijken, dan kunnen we op de weekly deze laatste 2 bearish candles goed zien in het vorm van bearish candles op de weekly. Voor het moment eigenlijk niet meer als dit. Hoewel dat we ook net zoals op Nzdusd een zeer gemakkelijke val naar de downside hebben. Omdat we geen market structure in ons nadeel kunnen terugvinden. Als we dan naar de daily gaan kijken, dan kunnen we op de daily deze weekly bearish candles gaan terugvinden in het maken van lower lows en lower highs, met als gevolg het maken van bearish W-patronen. Hier de laatste zijn de leg 1, leg 2, an impulsive break of the previous support, om dan vervolgens een retest te maken van deze support, om uiteindelijk verder naar de downside mee te treden. Dit ben ik dus voor aan het kijken op Nzdcad. En ben ik ook geïnteresseerd in het nemen van een short setup in deze daily zone, als zijn eigen een 4-hour criteria representeert op deze zone. Dit was het eigenlijk voor de Sunday Market Breakdown. Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. En wens jullie allemaal succes toe in het traden van deze week. Bedankt en tot ziens.